Haar naam is Laura, een hele lieve meid. Als ik in haar ogen kijk, ben ik de weg heel even kwijt. Oh Laura. Laura, de mannenvisk die het ijs in warmer wetter toezet, viel haar als een bliere visk in het wetter. Het gaat goed met haar, boven verwachting zelfs. Ja, het gaat goed met de maanvis. Ja, ze zwemt goed rustig rond. Niet ze wordt net plegen. Nee, dat valt wel mee. Het wie eerst wel even uitzieken wat het eten onbelangt, maar dat gaat nou goed. Maar niet elke dag evenveel, want het zijn langzame zwemmers. Dus ze hebben niet, in verhouding niet zoveel voer nodig als dus, de zeebazen die veel sneller zijn en veel meer energie hebben of nodig hebben dan de maanvis. Dus het is elke dag even proberen wat ze dan, wanneer ze wat hebben wil, zeg maar. Maar een stok en daarom een moksel beziekt Saskia Laura te lokken. Maar Joert slag het net echt. Laura is stadiger als de haaien en orenvisken. En die had het systeem intussen knikt terug. Maar Laura had er net echt van te leien. Ze had het goed naar het zin en liep het voorlopig goed te plak op het aanland. Oh Laura, een leven vol verdriet. Al haar vrienden lopen buiten, maar voor Laura geldt dat niet.